Dit park is ontworpen om het geluid van vliegtuigen minder storend te laten zijn. Dit is Land Art Park Buitenschot in Hoofddorp. En in 2013, het jaar dat het werd gebouwd, was het een wereldprimeur. Maar hoe werkt dat dan precies? Een park met gekke piramideachtige vormen dat geluid vermindert. Nou, daar kom ik zo meteen op. Ik ga je eerst uitleggen waarom dit park überhaupt gebouwd is. Schiphol is op basis van aantal passagiers per jaar de vierde drukste luchthaven van Europa. En daarmee natuurlijk ook de grootste luchthaven van Nederland. Leuk om te weten trouwens, de naam Schiphol werd al vermeld in 1447. Maar waar die naam dan weer vandaan komt, dat weten we niet precies. Deskundigen die komen daar kennelijk maar niet uit. Maar goed, een drukke luchthaven betekent dus ook heel veel vliegtuigen. Die moeten natuurlijk allemaal stijgen en landen. In deze maand, november 2024, is het verwachte gemiddeld aantal vluchten per dag meer dan 1200. In het hele afgelopen jaar, 2023, waren er volgens het CBS ruim 464.000 vliegbewegingen van en naar Schiphol. Nou, het drukste jaar voor Schiphol tot nu toe was 2018, waarbij meer dan 517.000 vliegbewegingen werden geregistreerd. Dus ja, het is inderdaad een drukke bedoeling met al die vliegtuigen. Daar is het laatste woord nog niet over gesproken, maar dat is een heel ander verhaal. Dat opstijgen en landen doen ze natuurlijk vanaf de start- en landingsbanen. Officieel 6 stuks als je de Oostbaan meerekent. Die wordt volgens Schiphol het liefst zo min mogelijk gebruikt, vanwege meerdere redenen. Maar voor deze video is de meest recente baan het belangrijkste: de Polderbaan. In 2003 werd de Polderbaan aangelegd en ligt in verhouding tot de rest een flink stuk van Schiphol af. Wanneer je met het vliegtuig moet taxiën naar de Polderbaan vanaf de terminal, dan duurt dat 10 tot soms wel 20 minuten. Het is de langste en breedste baan van Schiphol, maar kan beperkt gebruikt worden. Voor landende vliegtuigen alleen in zuidelijke richting en voor startende vliegtuigen alleen in noordelijke richting. En daar zit het hem in, die startende vliegtuigen. Want als een vliegtuig gaat opstijgen, dan hoor je de motoren brullen als een gek. Dat geeft een enorme bak herrie die je tot ver in de omgeving hoort. Nou, ook daar zijn de nodige discussies over gevoerd. Die mag je zelf even opzoeken, als je dat interessant vindt natuurlijk. Maar één van de oplossingen tegen dat bulderende geluid vanaf die polderbaan is dit park. Toen de polderbaan in gebruik werd genomen, bleek dat het grondgeluid veel erger was dan van tevoren gedacht. En grondgeluid is het geluid dat vliegtuigen maken bij het opstijgen. Daarom werden er metingen uitgevoerd. Het bleek dat het grondgeluid van de vliegtuigen verminderde wanneer het land in de omgeving door boeren werd geploegd. En je weet wel, het land als het ware omkeren, waardoor soms van die ribbels ontstaan. Nou, geluid bestaat uit trillende lucht en deze trillingen botsten kennelijk tegen die ribbels in het land aan, waardoor ze niet meer direct naar de huizen gingen, maar in alle richtingen werden verstuurd. En ja, dat leverde een idee op. De architecten die ingehuurd werden voor deze opdracht maakten samen met een beeldend kunstenaar, TNO, die de geluidsmetingen deed hier, en een landschapsbouwer dit park, wat eigenlijk niets anders is dan een enorm uitvergroot geploegd stuk land. Veel geluidstrillingen die anders over dit stuk land richting de omwonenden zouden reizen, die botsen nu tegen die piramidevormen aan en verspreiden zich in allerlei andere richtingen. Nou, natuurlijk gaat er nog steeds geluid naar de omwonenden toe, vooral eroverheen, maar uit metingen blijkt dat dit met 5,5 decibel minder is geworden. In 2017 zijn er nog extra ribbels bijgeplaatst, zoals ze dus ook echt heten, om nog meer geluid te verstoren. En ik sprak net een man die zijn hond hier aan het uitlaten was. Hij woont hier achter dit park en hij zei: het heeft wel degelijk geholpen. Het geluid is niet weg, maar het heeft echt wel geholpen om het geluid te verminderen. Het park heeft zelfs een prijs gewonnen, de J. Hollingsworth Space Airport Award.
Dat is een waardering voor het op een innovatieve wijze bijdrage leveren aan het verbeteren van de relatie tussen luchthavens en hun omgeving. Nou, je kunt maar ergens een award voor bedenken, toch? Maar goed, het is toch wel weer een mooi stukje innovatie in ons eigen land. Ik kon hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor. En ook dank aan jou als je lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende. Hopelijk iets warmer dan vandaag.